Hallo en welkom bij deze nieuwe weekvlog. Mijn naam is Julie en heel leuk dat je kijkt deze week. En als je hier nieuw bent, abonneer je op mijn kanaal. Doe alvast een duimpje omhoog. En let's go! Kijk eens wie hier in de grote stoel zit. We gaan naar Bre, naar mama, mijn broer en naar Marijn. En kijk eens wie aan de andere kant zit. Ga je goed op Noëlie passen, Jess? En hier ligt Noëlietje in een nieuwe hondenmand. Maar wat perfect op haar maat is gemaakt, precies. Mami is aan het wandelen met het kleine boeletje. En we gaan nu naar mijn mami. En hier is Fons met de hond. Hij dort déjà. Moet je niet naar beneden erin? Je gaat erbij zitten op je knieën. Dan stel je het erop. Du sang qu'elle pèse presque 4 kilo. Kijk eens naar hier. Hè. Voilà. Wow, hier. Hela. Ga je een beetje lachen? Ga je een beetje lachen? Noëlie. Poet, poet. Ik kan u niet volgen, Jess. Hila. Heel goed met de kakapampers en de stoelgang van Noëlie. Ze heeft echt 2 tot 3 kakapampers per dag en ook 's nachts. Dus ja, ik denk dat het wel beter gaat. Ze heeft wel nog steeds krampjes, maar ja, het komt eruit. Dus ik denk dat het alleen maar verlossend kan zijn. Ze slaapt overdag ook wel iets rustiger, denk ik. Ze is gewoon ook wat rustiger. Want eigenlijk daarvoor was ze nooit echt rustig, tenzij ze aan het eten was of tenzij ze aan het slapen was. Maar echt zo rustige, wakkere momentjes, dat bestond eigenlijk zo goed als niet. Dus ik hoop dat dit dan de oplossing was. Jullie zitten trouwens een beetje raar. Of ja, ik zit vooral raar. Dus ja, we mogen nu ook al ophogen naar 120 cc. Dus het wordt echt een grote meid. En de vroedvrouw is daar straks langs geweest en ze weegt 3 kilo 895. Dus die 4 kilo komt echt wel heel dichtbij. Het wordt echt een grote meid. De vroedvrouw was nu al een tijdje niet meer geweest. Ik denk een dikke 2 weken en die zei ook echt, amai, die is super groot geworden. De periode die er nu gaat aankomen gaat gewoon veel leuker worden. Want nu zit die zo in een piekmomentje, want zo tussen de 6 en de 8 weken hebben baby's het moeilijkst. Dan gaan die ook de meeste krampjes hebben, het vaakste huilen. Dus hier moeten we even door. En daarna denk ik dat ze meer en meer een karaktertje gaat krijgen. En meer dingen gaat ontdekken en leren. Allee, dat doet ze nu ook al, maar dan gaat dat echt zijn. Dus daar kijk ik wel naar uit. En zo meer lachen en zo. Ze doet het nu wel al af en toe, maar nog niet heel frequent. En je moet er echt zo keihard mee bezig zijn en gefocust haar bezighouden. Want anders dan verdwaalt haar aandacht. En ja, het teruggeven, dat gebeurt wel nog. Maar ik denk wel wat minder. Het is nu niet meer bij elke voeding dat ze echt mega vloeit. Maar ik moet daar wel gemiddeld 3 keer per dag een nieuwe outfit aan doen. En dat is echt heel frustrerend. Dan denk je zo, ah ja, ze heeft boertjes gelaten. Ze heeft wat teruggegeven. Het zal wel gedaan zijn. Oké, we doen een nieuwe outfit aan. En letterlijk de seconde dat je een blouseje aan doet of een rompertje aan doet, komt het er allemaal terug uit. Ze drinkt wel echt super snel. Ik denk dat het weer minder dan een kwartier is. En dat is wel oké. Maar ze komt wel van een uur over een flesje doen.
Et la peau de ta peau brune sent plus plomb que clair de lune. Brûle bien pour vos yeux là. Je voudrais comme un espoir. Je voudrais que tu sois bien, bohémien. Dag lieve vriendjes, ik weet niet waar ik moet beginnen. Ik haat ook zelf vlogs kijken waar mensen gewoon vertellen in plaats van daadwerkelijk dingen laten zien. Maar dat komt gewoon omdat het echt heel druk is. En als er dan zo'n momentje is waarvan ik denk, ah ja, ik ga de vlog erbij pakken of ik heb er tijd voor, ja, dan is dat meestal als ik niks aan het doen ben. Ja. Gisteren was er de tweede repetitie van Amuse. Kei goed gegaan. Echt heel leuke sfeer, leuke mensen, alles goed. Maar we hebben dus voor de eerste keer een oppas in huis gehaald. En dat was super spannend. After all, alles is heel goed gegaan. Het was een heel lief meisje en alles. Dus, maar ik voelde me echt super schuldig. Omdat ik niet de volledige 5 uur repetitie moest geven. Af en toe had ik even rust of zo. En dan voelde dat wel een beetje raar dat ik dan daar zat en ik dacht, ja, Noëlie kon hier ook zijn. Maar het voelde ergens ook wel als een verademing. Omdat ik volledig bij de repetitie kon zijn. Natuurlijk was ik de hele tijd aan het denken van, gaat alles wel goed? Ik heb heel veel fotootjes gekregen en berichtjes gestuurd en zo. Maar ik weet niet of we dat nu elke week gaan doen. Want heel stom, dat meisje kan vanaf nu niet meer op woensdagavond dat er dan gisteren was. En dan vandaag is het donderdag. En eerste ochtendritueeltje dat we hebben met Noëlie is dat we haar nog voeden als we in bed liggen. En alles ging daar mis. Ze heeft heel veel teruggegeven, kaka en pipi in ons bed gedaan. Ze lag niet naakt of zo, hè, maar ja, ze had alleen een rompertje aan en blijkbaar is het toch langs de pamper gekomen. En ineens, ja, je ziet dat gebeuren en je denkt, oké, we moeten wachten tot ze klaar is. En het was echt op Xander, want ze zat op Xander. Dus het was op Xander, het was op de lakens. En het was ook doorgelekt op ons hoeslaken, dus dat heb ik nu ook moeten wassen. Het was echt super hectisch. Zij moest ook in bad natuurlijk, want alles zat onder. Xander moest zich douchen, ik moest mij douchen. We hebben een afspraak bij de repetitielocatie van Amuse om nog dingen te regelen. Straks komt mijn mama de cavia brengen, want ze gaan 2 weken naar Frankrijk. Het is wel weer een extra beestje waarvoor ik moet zorgen. Maar dat komt allemaal wel goed. Ik ben gewoon echt heel moe. Ik denk dat ze al een denkbeeldige micro vast heeft. Ja, natuurlijk. Verschiet ze nu van mijn stem. Ik heb mijn fruit een beetje opgeleukt met geraspte pure chocolade. Dus gewoon 1 banaan, een paar aardbeien in stukjes en dan echt een heel klein stukje chocolade geraspt. Kijk eens wie hier op vakantie is. Het is Sushi de Cavia. Ja, Sushi. En hier is ons andere dier lekker aan het knabbelen. En hier is het mooiste dier, Noëlie. Het is vandaag de eerste spot zonder repetitie terug. Ik had nooit gedacht dat ik al vanaf het begin gewoon ging gaan meedoen. Maar kijk, het gaat gewoon allemaal. Ik ga het wel een beetje rustig aan doen, want met Matthew weet je nooit. Ik heb trouwens daarnet in mijn vinger gesneden en ik heb echt 2 plakkers moeten aandoen, want het bleef bloeden. Ik heb er echt eerst zo met keukenrol en een elastiek en zo rond gedaan, want ja, heel stom. Maar ik heb eigenlijk nog niet verteld, echt nog niks. Anke, zeg eens waar we naartoe gaan. Naar Oost-Vleteren, naar het jubileum van de mama en papa van Francisca en Sophie. Woehoe, feestje. En we zijn al super lang onderweg, we zijn hier met ons gezellig met ons 5, want hier is Noëlie in de auto in het zonnetje nu.
Dat is niet erg, hè? Nee, maar ja, dat is steeds. Ah. Ik ga niet meezingen. Dan moet je wel. Ja, we oefenen tot 10 uur en alles wat daarna komt, mogen we wachten. We moeten onszelf wel die grens opleggen, want anders... Ja, dat is een babbel. Ja. Anders babbelen we wel. Ja, ja. Oké, please. Zesde wat? Wat? Oh nee. Maar ik ben ook een genoegje, hè. Als je het zo neemt, dan zal ik het zo niet. Ja, als ik de opzicht heb, vegetarisch eten, maar nu... Er zijn ook vegetarische. Ja, hier. Vegetarische ribjes. Ah, wat dan? Die gnocchi. Gnocchi. Ja, gnocchi. Gnocchi. Ah, ja, juist. Ik zit in mijn geest. Hallo. Voilà, en we zijn aangekomen in het hotel. Dit gaat de eerste nacht zijn dat Noëlie ergens anders slaapt. Heel spannend zo, om dat alleen te doen. Maar voor, als ik dat nog niet gezegd zou hebben, Xander die was er niet bij omdat hij naar een trouwfeest moest. Dus vandaar dat ik dit alleen moet doen. Maar ik ben heel blij dat ik de hele dag eigenlijk omringd was door mijn liefste vriendinnetjes. Die me heel erg gesteund en geholpen hebben om, ja, om er toch een ontspannen dag van te maken. Dus ik vond het wel echt een heel gezellig eerste feestje voor Noëlie. En nu hoop ik dat het ook een even gezellige eerste nacht ergens anders wordt met Noëlie. Dan gaan wij lekker slapen, hè, meid? Ons is al aan het slapen. De eerste nacht zonder papa en op een andere locatie slapen met Noëlie zit erop. Ik heb gisteren nog gebeld met Xander tot heel laat 's nachts. Ik denk dat ik pas na 2 uur aan het slapen was. En vanaf 4:30 was het feestje hier, want Noëlie wou niet meer slapen. Dus ik heb echt om het uur een halve fles voeding moeten geven en pampers moeten verversen en haar moeten troosten. Want ja, ik zit op een hotel en langs mij slapen mensen, dus dat was heel vervelend. Ik kreeg haar maar niet stil, maar uiteindelijk is het wel oké. Nu is ze wel een beetje stil daar. Hoe ik mij voel, daar ga ik het gewoon niet over hebben. Iets met vrachtwagens en zo. Ik ga nu ontbijten met de rest van de meisjes. Ik hoop dat zij wel goed geslapen hebben. Nu is er terug een doekje. Het is wel een betaald feestje. Ja, inderdaad. We snappen niet. En we gaan terug naar huis. Nee. Niet jij. En het is trouwens echt keigoed gegaan met Noëlie. Het is echt een andere baby. En ik bedoelde alleen maar positief. Het is echt ja, geen huilbaby meer. Nu begrijp ik hoe dat mensen kunnen leven met een newborn. Want in het begin dacht ik echt, wat is dit? Maar ja, ze slaapt echt in blokjes nu eindelijk. Het is niet meer zo van die kleine hazenslaapjes waarvan ik denk, wat moet ik nu doen? Want ik ben maar 10. Oh, liefje. Ze begint ook te lachen. Maar het is echt normaal, was het zo 10 minuten slapen, 3 uur wenen, 5 minuten slapen. Ja, dat was gewoon niet doenbaar, voor ons alle twee niet. En nu heeft ze ook veel minder last van krampjes. En ja, heeft ze voldoende kakapampers en voelt ze zich echt veel beter. En natuurlijk voelen wij ons dan ook veel beter. Het is echt een schatje. Hé, Noëlie! Noëlie! Hela! Goed zo! Ga je een beetje lachen? Ga je een beetje lachen? Mijn schatje! Ben je zo gelukkig? Het was een leuk feestje, hè? Ja! Oh, mijn meisje, nu ben je wel echt goed aan het lachen, hè? Zoveel indrukken. Ja! Ik heb momenteel absoluut geen idee meer wat ik allemaal gevlogd heb deze week. Het was een beetje te druk, weer al, ik weet het. Het is misschien ergens mijn eigen schuld, maar ik kan niet zo makkelijk nee zeggen tegen dingen. Ik hoop alleszins dat je toch een leuke vlog vond. Bedankt om te kijken en ik zie jullie graag volgende week weer. Salut!